1, 2. Hallo, sehr grande. Daqui a pouco. Normal. Esta arraia é machine que nos pode fazer diferentes testes de pulmão, para fazer a função de pulmão vooral. Que fazer mais uitgebreid. Antes nós temos simple test, que we fazer of outro basic test para a função de pulmão, ou que aparato aqui we fazer hopi mais. Nós temos bastante tempo te guardando eigenlijk riba aparato, nós estamos contente que nós por ele, pois nós aqui também tá fazer que toda paciente que tem riba wachttijd guardando test aqui, já nós podemos começar fazer certo test para diagnóstico. E que é benefício para pacientes? É aparato mais fácil para usar? Não é tanto mais fácil, é mais uitgebreid. We pode diagnosticar mais enfermidade com ele, we pode fazer certo teste que você não pode fazer para na rua, mas será mandar paciente fome, dus aqui volta evitar. E também manima pisa tijd de tempo de guarda, e wachttijd de op mais menos também hora. Para o meu paciente ele vai bastante fácil toch? Apparatuur novo, é hobby vriendelijk para usar. Dus ela loopt mee best. Hobby diep, dus nós sim basta de gele. Het compreender e explicar basta bom, nós echt ongrondig. Wat ik weet is dat ze voorheen voornamelijk spirometrie konden doen en de diffusie. Nou, die technologie is al wat ouder bekend. De TLC-bepalingen is ook al wat ouder bekend, alleen niet via deze laatste methodieken. Er zit om dat maar zo mooi uit te halen, je ziet dat mensen niet specifiek alleen maar in de bodybox hoeven te zitten, maar kunnen er buiten ook meten. En er wordt nu gebruik gemaakt van een ultrasound sensor. Dus dat is eigenlijk de nieuwste volumesensor die we hebben. En alle methodieken zitten nu ook in het plafond. Dus voor mensen die wat minder goed te been zijn, is de instap van de bodybox, en dat mag je even van me aannemen, die is inderdaad een heel stuk lager. Die is nog maar 5 tot 7 centimeter. Dus men kan ook, als ze minder mobiel zijn, makkelijk in de box stappen. Voor de rest is die uitgebreid met glas, magneten, vanwege hygiëne, veiligheid, dubbele druksensoren, zodat invloeden van buitenaf minder invloed hebben, et cetera, et cetera. Maar dan wordt het een beetje een technisch verhaal, denk ik zo.